Noorderwien. My Willem de Vries. Kom binnen. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. We zitten weer in het Omroep Friesland café met één gast het komende uren. We praten over het verleden, het heden en over de toekomst. En natuurlijk al hier een link met muziek. Joerts, een eigenzinnige dame. Kunstner, producer, jongeres. En mooi verklaard, ik moet ik sissen, maar dat kun ze straks beter zelf uitlezen. Ik had hoe Jamila Faber. En ze is druk aan met haar eigen muziek. Daar draaien we straks ik wat van. Maar Jamila, eerst maar eens naar jezelf. Welkom. Hi. Hoe is het met jij? Vandaag eigenlijk heel goed. Waarom? Nou, ik heb een heel erg fijn weekendweek achter de rug. Ik ben afgelopen week 2 keer in Amsterdam geweest. En 2 keer uit geweest in de Reguliersdwarsstraat. Dat is zeg maar de gaystraat van Amsterdam. En het was zo leuk. Het was zo leuk. Het was echt fantastisch. Op woensdag ben ik naar een concert geweest van Todrick Hall. En op vrijdag naar het concert van eigenlijk de voorstelling van Trixie Mattel. En Trixie Mattel is zeg maar mijn Beyoncé. Dus dat was sowieso al een heel ding. En ik ging helemaal in full drag. Echt hakken tot in de hemel. Pruik, alles. En ik werd echt overal waar ik kwam. Ik werd behandeld als een VIP. Echt alsof ik royalty was. Het was echt fantastisch. Allemaal mensen op straat die met me op de foto wilden en al die dingen. En toen dacht ik, hier kan ik wel aan wennen. Hoe viel dat? Want in de publieke opinie wordt het zien nogal wat gediscussieerd. Ik hoor Amsterdam, dat zou net een hele veilige plek meer wezen. Maar hoe ervaarst het dus toch nog hoor zoals het best? Veilig op wat voor manier? Van mensen uit de LHBTI, meerskip, hè? Nou, ik denk, ja, dus absoluut is er nog heel veel winst te behalen. En er is nog heel veel onveiligheid. En je moet ook echt wel oppassen als je in drag bijvoorbeeld over straat gaat. Ik heb het zelf ook niet gedaan. Ik ben niet in full drag over straat gegaan. Want ik had ook gewoon een outfit aan waarbij ik dacht, in mijn eentje, 's nachts, misschien niet. Dus ik had gewoon een lange broek eroverheen. Maar zeker als ik in full drag ben, mensen zijn gewend dat een drag queen dat het een man is. Dus en dat zie je dan niet, want dat zegt denk ik, is het nou een wat? Dus dan heb je best wel kans dat er wat agressie is. Maar ja, daar in de Reguliersdwarsstraat, dat is de gaystraat. En ik denk dat een of andere homofoob in zijn eentje moet wel heel dapper zijn om een straat in te lopen met honderden mensen die dan daar echt geen zin in hebben. Nee, maar het maakt mij wel weer bleed. Want je natuurlijk krijgt vaak een wat uitvergrote beeld van een situatie. En soms ik terecht om een discussie te beginnen. Zeker over maatschappelijke problemen. Maar dan is het anno 2022 nog steeds als drag queen. Dus een man of vrouw best. Veilige straat in Amsterdam, in ieder geval in de uitgaansstraat. Daar kun je gewoon 200% genieten zonder dat je denkt, ik moet uitzien dus. In die straat hoef je niet op te passen. Maar als je eruit gaat, dan als je die straat uitloopt, dan is het op zich het kan best wel spannend zijn. Zeker als je ook nog hoort over, dat was echt maar 2 jaar geleden of zo, was een drag queen tijdens Pride. Tijdens Pride. En een drag queen, 2 drag queens die wilden een Ubertje pakken. En toen kwam die Uberchauffeur en die wilde ze niet meenemen. Die weigerde ze mee te nemen. Echt, hoezo? Waarom? Echt, wat mankeert je dan? Wat mankeert je? Je neemt dus wel straalbezopen idioten mee. Ja. Sorry, maar die zou ik niet in mijn auto willen hebben. Want ik heb geen zin om die hele auto van binnen schoon te moeten maken. En dan stel drag queens die het gewoon leuk hebben. Nou, echt, hou op met me. Als ik een Uber-driver was en ik kom dan zo piep piep en er staan 2 drag queens. Oh, girl. En ik zo, ja. Maar goed, dat is natuurlijk persoonlijk. Maar ik snap niet zo goed waarom je zo boos wordt over hoe iemand anders het leven leidt. En zeker als het ook nog een manier van leven is waar jij op geen enkele manier persoonlijk last van hebt.
Op geen enkele manier. Als je nou boos wordt van een politicus die beleid aan het maken is dat jou persoonlijk in jouw omgeving negatief beïnvloedt, dan snap ik dat je boos wordt. Als je boos wordt van iemand die over straat gaat en mensen in elkaar timmert, snap ik dat je boos wordt, et cetera, et cetera. Maar niet, waarom word je boos van een man in een jurk? Waarom? Ik had er geloof ik geen les van. Nee, jij niet. Nee, zeker niet. Nee, Maar dat is goed, echt- dat maakt mij snap net ik beter dan waar dan ik, maar ik verbaas me daar. Ik hoor, ik denk, ja. Nou, weet je, het is natuurlijk niet zo dat het ene mens beter is of meer waard is dan het ander. Maar als je niet in staat bent om iemand anders levensgeluk te gunnen, ik weet niet of je dan net zo goed bent en net zo veel waard bent als een ander. Als je iemand anders het leven en het levensgeluk niet gunt, het spijt me zeer, maar dan heb je eventjes wat werk te doen. Echt, hou op joh. We komen er straks nog wel te spreken. Eerst Ja. maar hoe die zelf als persoon. Als ze kijken hoe het eruit ziet, dan had hij prachtig hoorkleid. Nee, daar hebben we het straks wel even over. Eerst even gewoon de basale vraag. Waar is Jamila Faber? Nou, het is grappig dat je dat zegt, want eigenlijk, ik ben hier nu in full drag. Ik ben hier als artiest, dus eigenlijk ben ik nu als Jamila X. Dus het is niet dat ik nu een post van de Belastingdienst ontvang, dus de achternaam hoeft er niet bij. En wie ik ben als artiest, ik ben een soort Barbie on crack. Dus ik hou enorm van alles wat roze is. Barbies natuurlijk, My Little Pony, al die shit, alles moet roze, alles moet glitter. Het is zeg maar, als je mij blij wil maken op mijn verjaardag of zo, denk dan gewoon, wat zou een 10-jarige leuk vinden? En dan komt ze aardig in de buurt. Jazeker. Ja. Als je me een dagboek met paarden erop geeft en een slotje, dan denk ik, ah! Goed, we komen straks nog een beetje op het vlienek, maar op antwoordjes zoals het worst. Want dit is ook een beetje een verhaal van hoe best opgegroeid, met welke muziek best grut worden. Maar we beginnen even naar muziek van die zelf. Die maken haast zelf. En Ja. die laatste wapenfeit, om het zo maar zo te drukken, Zeker. is Pony Girl. Kun je daar wat over vertellen? Over die nieuwe single? Heel graag. Heel graag. Nou, vertel. Nou, ik ben sowieso heel blij met hoe het liedje is geworden en hoe de videoclip is geworden. Is dit een remix op een remix op een remix of net? Nee, dit is gewoon helemaal, Ja. dit is van mij. Maar ik hier als een oren versie hebt, ik hier toch, daar best misschien nog eens een keer mee aan de gang geweest of net? Of wie dit hetzelfde toevallig? Nee, zeker niet. Nee. Je hebt deze helemaal nog nooit gehoord. Dan had ik me vergist. Ja, zeker. Ja. Het is wel zo dat dit liedje geïnspireerd is op Ding Dong. En dat is een liedje van Katja. Dat is een drag queen. Een Amerikaanse drag queen. En het grappige is dat Pony Girl is eigenlijk ook een soort absurd liefdesliedje over Katja. En over mijn ingebeelde romance met haar. En, want kijk, vroeger was ik echt een paardenmeisje. Maar nu wil ik eigenlijk alleen nog maar op Katja rijden. Dus vandaar dit liedje. Touch, big on muscles, pick me up, sturdy. Who's trot, trot, trot? I like the way you move. Breathe your scent, it's better than oxygen. Purebred bliss, Mustang kiss. Let me get on, bareback, my oh my. De nieuwe single van Jamila X, Pony Girl. In de gemasterde en geproduceerde versie. Zit je intussen een clip bij of net? Jazeker, Ja. jazeker. Die staat op YouTube. Die is afgelopen vrijdag uitgekomen. Ja. Tegelijk met single. Dus dat ga kijken. Dat is echt heel leuk. Wat is het verhaal van zijn noemer? Leidt hij dan al heel lang bij ergens op een virtuele plank om het zo te maken? Of is dit bijvoorbeeld een vrij nij-noemer? Deze is eigenlijk best wel heel nieuw. Ik had een paar maanden geleden, denk ik. Ik was een beetje bezig met Ableton, met de computer, een beetje muziek aan het maken. En ik had een riedeltje. Ik dacht, ik wil een liedje hiermee maken. Maar, wat moet het nou zijn? En ik heb al My Little Ponies in huis. En ook in mijn studio heb ik er een paar staan. En toen dacht ik, iets met een pony. Toen dacht ik, Pony Girl. Toen begon ik een beetje te schrijven. En op een gegeven moment, terwijl ik aan het schrijven was, dacht ik weet al waar het over gaat. Want soms begin je te schrijven en dan weet je niet precies waar het over gaat. En toen realiseerde ik me ineens waar het over ging. Toen dacht ik, oh my god, dat is gewoon een liefdesliedje over Katja. En toen dacht ik, nu weet ik wat ik ermee moet doen.
Bist du ook zo in die toon uiteindelijk haar of hem? Is het een haar of een hem trouwens? Of In een drag het? is het haar. Oké, prima. Ja, nee, probeer je het al een beetje te volgen. Heel goed. Mailst du dan zo'n persoon? Ik zeg van, ik ga een singeltje van die opnemen. Was dat net of weet ik veel? Ja hoor, zeker Ja. wel. Maar het ding is, kijk, heel veel mensen in de mainstream, die kennen haar niet. Maar drag is wereldwijd gigantisch. En zij heeft enorm veel fans. En ook echt miljoenen volgers op Instagram. En dat zijn ook hele enthousiaste fans. Heel enthousiast. Dat Kijk zijn eens daar dus. echt- nou, erger. Nog erger. Ja, echt, die aanbidden alles wat zij doet. En ik ken natuurlijk ook de andere kant, omdat ik het zelf ook doe. Dus dat is, ja, dan is het anders. Maar goed. Wat ik wel heb gedaan, ik werk ook met haar songwriter. Dus die weet ervan. En zij werkt heel veel samen met Trixie Mattel. Dat is echt een iconisch duo, Trixie en Katja. Dat is echt een ding, Trixie en Katja. Dat is echt Thelma en Louise in drag. En ik had toevallig vrijdag had ik een meet and greet met Trixie Mattel. Jazeker. Nou, ik denk nog wel hele verhalen over. Ik was echt zenuwachtig, wekenlang voorbereid. Maar toen zei ik tegen Trixie van... hey, ik heb vandaag een nieuwe single uitgebracht, een videoclip. En het is eigenlijk een liefdesliedje over Katja. Dus ik ben benieuwd, misschien dat het even doorgeeft. Het zegt... er is dus echt een crazy person in Nederland... die een liefdesliedje over heeft geschreven. Misschien moet je even kijken. Ja. Dus Who knows? who knows? En zo'n single zoals deze, drops die zelf? Of hast u er een label of een promotor bij die bijvoorbeeld in Hilversum of bij Oren mediabedrijven daar staan wat aandacht voor krijgt of net? Ik doe het gewoon zelf. Ja, hè? Ja hoor. Dat, weet je, Hoe dreig is hem deze single eens een keer op landelijke radio te krijgen? het ligt eraan wat je ervoor over hebt. Maar bist je met dwaande of drops dit op YouTube met een Nou. mooie clip? En Ik weet eigenlijk van tevoren al dat dit soort muziek... dat gaan ze niet draaien op 538. Weet je wel, daar hebben ze helemaal geen interesse in. toch is het heel poppy. Ik bedoel, Ja, het is ontzettend poppy, maar dat is wel weirdo pop. ja. Ik zie niet zo gebeuren dat ze op 538 zeggen... en dit is een liedje over een drag queen. Nee, er zitten heel veel gay grappen in. Nee. Nee, dat gaat niet echt gebeuren. Maar ik heb wel eventjes gemaild naar wat mensen bij 3FM. Zo van, hey, leuk liedje, wil je draaien? Niks op gehoord. Oké, prima. Ja. Dan ga ik er ook niet heel erg achteraan. Terwijl bij andere dingen ga ik er wel heel erg achteraan. Omdat ik dan denk, dit wil ik heel graag. Maar bij 3FM of zo denk ik, ja... Ja. Ja, het is ook niet mijn ambitie eigenlijk. Wat wel? Ik wil... eigenlijk wil ik wereldwijde underground fame. Dat wil ik. Ja, dat ja. als je op de plekken komt waar je publiek is... dat je dan wordt behandeld als een VIP, als een queen. Overal waar je komt zeggen de mensen... wil je wat drinken? Dat soort dingen. Maar was ik het live circuit bijvoorbeeld? Dus daar ja, steek ja, ik wel aan. Oh, zeker. Ik zit bij Londen, Amsterdam, New York. Ik wil optreden. Ja, zeker. Ik ga dit jaar ga ik wat in de dragbars en zo ga ik in Amsterdam optreden. Ik heb heel veel zin in. Ik heb afgelopen woensdag een soort mini-optreden gehad daar in een dragbar en dat ging echt geweldig. Edwin-machtig. Echte reacties. Ik dacht, dit is waar mijn publiek zit. Want ik heb wel meer optredens en dan vinden mensen het heel leuk en zo, maar er is een heel deel van wat ik doe dat buiten hun referentiekader valt. Maar goed, je kunt het nog steeds waarderen om wat het is. Maar daar weet ze precies wat ik bedoel. En als ik dan in het jargon, zeg maar, van de subcultuur praat... ze weten precies wat ik zeg. Dus dat is heel fijn. Dat is heel Recht leuk. in de doelgroep, om het zo maar te zeggen. Ja. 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 Maar ik wil absoluut het live circuit in. Ja, want optreden is echt het leukste. Dat is het leukste wat er is. Om mensen in het gezicht te kunnen kijken... en echt even verbinding te kunnen maken... en samen een mooi moment te creëren... waar je allebei mooie herinneringen aan overhoudt. Ja. Dat is echt het mooiste. Zeker weten. Dus als er boekers en programmeurs of iets dergelijks luisteren... hook me up! We beginnen weer even muziek draaien. Straks een aantal platen waar zelf mee ook aan best. Ik draai nog even een live-opname van dit programma, Noorderwien. En doe we eens together met Esther de Jong te gast. Ja. Maar ik het een project nemen, het heette O Kutjes. Ja. Wat voor idee zit daarachter? Het was een electropop duo.
ook absurd. En Ja, dan neemt ze zelf net maar kutjes, weet je. nou, die naam was omdat... Sowieso, het was gewoon geouwehoer. Ja. Maar het was ook omdat... Ik heb het gevoel dat het een deeltje wel een statement wie, of niet? Zeker, zeker. Maar het begon omdat we alleen maar liedjes schreven over dingen die misgingen. En als er iets misgaat, zoals je stoot je koffie om of zo, dan zeg je kutjes. Ja. Dus vandaar ook kutjes. En het was ook een feministisch statement. En we waren altijd in schooluniformen, met van die korte rokjes. Want de meest gezochte term op pornosites is schoolgirl of teen. Dat zijn dus volwassen mensen die bewust zoeken naar seksuele beelden van meisjes die er zo jong uitzien dat het in principe nog kinderen zijn. Ja. Problematisch. Ja. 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 Dus dat vonden wij wel leuk om dat dan juist daarin te verwerken. En daar een beetje tegenaan te schoppen, dat het gaat schuren en zo. Dus ja. Hoe wist het bij haar te lonen kwam? Je wij natuurlijk een jou, je kan ook gewoon denk ik wel de muziek zien. Maar Esther de Jong kennen wij als een redelijk serieuze singer-songwriter. Ja, zeker. Zeker. Hele mooie liedjes. Ja, en heel wat oors dan electropop. Ja, zeker. Dat is een heel andere kant. Hoe hij helemaal kon troffen in het idee, zeg maar. Of is dit het resultaat van iets te lang troszakje? Nee, Oh, helemaal niet nee. zelfs. In die tijd dronk ik nog niet zoveel. Toen. Nee, we hebben elkaar ontmoet via de Academie voor Popcultuur. En zij was bezig met haar afstudeervoorstelling. En ik was daar wat half bij betrokken. En nou ja, dan ga je af en toe even zitten om dingen te bespreken, weet ik het wat. En toen hadden we het idee van, laten we een keer samen een voorstelling of een show maken. Maar dat werd toen een project, een electropop duo. En dat duurde eigenlijk heel lang. Het was eigenlijk de bedoeling om eenmalig iets te doen. En toen hebben we heel lang eigenlijk iets gedaan. Dat was echt heel leuk. Ja. Dus zo. Je bent de gast. We hadden alweer een uur een peri verlien trouwens. April 2016. En dit weer het nummer Pow Wow. Oh god, die is lang geleden. Ik was wel even vergeten dat deze bestond. Het is een avontuur, ik lig lam op de stoep. Na die 9 wijntjes en al die andere troep. Oh ja hoor, komt u maar, ik lig hier toch al klaar. Oh nee hoor, geen bezwaar, mijn beentjes uit elkaar. Pauw, pauw. Pauw, pauw. Pauw, pauw. Hoe sjos je nou? Ik kijk hiernaar en ik denk, wat is dit? Wat gebeurt hier? Ik was het helemaal vergeten. Ja. Ik was het helemaal vergeten. Dit nummer vooral. Ik vind het echt heel leuk. Dat ik denk, wat kan ik hier nu nog eventjes mee? Ja, Niet nou, precies dit, maar wat kan ik hier even voor inspiratie uithalen? Dat gegil ook. ja. What the fuck? Ik Grappig, snap hè? ineens waar de fascinatie voor ons vandaan kwam. Jezus. Oh, dit soort shit wil ik weer gaan doen. Het weer titelijk, dat weer voor de bedoeling. Gewoon van, nou, het is een geintje, of een grapje, maar met misschien wel een serieuze ondertoon erbij. Maar het weer nooit de bedoeling om hier echt, het zien je niet met trot te gaan? Of hing je hem net Nou. een planning of zo? We hadden helemaal geen planning. Nee. We deden het gewoon. Ja. Maar op zich er zat natuurlijk wel een idee achter, maar dat was vooral... Kijk, als je iets maakt omdat je het grappig vindt... in humor zit ook heel veel kracht en kan ook heel serieus zijn. En die tekst, mijn god, echt... Oh ja, hoe komt u maar? Ik lig hier toch al klaar. Maar ook echt... oh, u zorgt goed voor mij. Wilt u mij adopteren? Wat is dit? Ja, dat is... Ik vind dat heel grappig. Ik vind dat echt heel grappig. Ik was vergeten hoe grappig ik was. Ja, en dat is heel leuk. Daarom heb ik het ook even draait. Voor de mensen die kijken niet skekelen, ik heb hier Jamila X te gast. Een vrouwelijke drag queen, ze maakt die momenteel omschreeuwen of niet? Ik omschrijf mezelf als dragmuzikant. Dragmuzikant, ja. Ja. Nee, ik vrees altijd maar, want elke keer op die belly en dan haast soms weer een nieuwe titel. Dus ik wil wel een beetje up-to-date blijven. Ja, heel goed, heel goed. Nee, ik denk dat dragmuzikant een goede omschrijving is, omdat de muziek is bij mij wel heel belangrijk.
Maar de drag is ook heel belangrijk. Maar ik moet zeggen, ik had ook eerder nog niet dat ik dacht... Oh, ik mag mezelf nog niet een full-blown drag queen noemen. Maar toen zag ik in een hele oude film over een stel drag queens... was ook een beginnende drag queen... en dan van die door de wol geverfde drag queens. En die zei hij, honey, jij bent nog geen drag queen. Hé, jawel! Nee, je bent een drag princess. Dacht ik, dat vind ik ook leuk. Ja. Een drag princess. Ja. Dus, maar ik hou het eventjes bij dragmuzikant. Anders kunnen mensen wel gek worden van elke keer een andere titel. We begonnen het met Jamila. Waar bist u opgegroeid? Moeten we het daar echt over hebben? Ja, nou ja, ik vrees er altijd naar. Maar de meeste, niemand is wat verplicht hier. Nee. Oké, ik dacht even, zal ik gewoon iets verzinnen? Oh. Nee. Ik ben opgegroeid in Harlingen. In Haas. In Haas, ja. Bij de oude Zeun. Jazeker, Harlingen. Ja. En daarna Ljouwert? Ja, toen ben ik gaan studeren aan de Academie voor Popcultuur. En toen ben ik wat blijven hangen. Thuis, muziek. Water cd'tjes draait, LP's, of die de radio altijd te horen, of wie het complete nee, stilte? Niet de radio. Niet de radio, nee. Want op de radio wordt van alles gedraaid waar je niet om hebt gevraagd. Dus er was altijd cd's en gewoon muziek draaien. En, Wat voor muziek wie dat? nou, ik heb een oudere broer ook. Die is echt een stuk ouder dan ik. En dus toen was ik heel klein. En toen luisterde hij al naar echt gangster rap en alles. Dus ik ben opgegroeid met een... Nou, mijn moeder luisterde graag naar Stevie Wonder. Wat nog meer? Doe maar. Paolo Conte. Dat soort dingen. Dus dat heb ik heel erg meegekregen. En Tina Turner ook nog. En Cher. Cher. Echt. Het is echt alsof het zo heeft moeten zijn. Dat ook gewoon mijn jeugdsentiment is. Cher. Cher. It's Cher, bitch. En mijn broer luisterde naar die gangster rap. Tupac, Dr. Dre, Snoop Dogg. Dus het is een mix van alles en nog wat. Ik was natuurlijk van de Spice Girls. Ik was heel jong, maar ik was van de Spice Girls. En later, vanuit mezelf, toen werd ik zo'n emo-kid, weet je wel. Lekker punkrock luisteren, Sum 41. En The Rasmus was ik enorm fan van. En die waren dit jaar voor Finland op het Songfestival. En ik keek ernaar, ik dacht... Die guy is echt niks veranderd. Niks veranderd. En dat vond ik aan de ene kant wel leuk. En aan de andere kant dacht ik ook... Op zich, als je in zoveel jaren niet verandert... Dan is er ook net een product gebeurd. Nee, precies. Gevoels meer te geven. Ja, precies. Je ontwikkelt je toch. Je wordt toch anders. Ja. Maar, oké. Maar goed, dat terzijde. Dat is voor jou dus heel belangrijk. Het gaat vanzelf. Het gaat gewoon vanzelf. Terwijl de tijd voorbij gaat, komen er gewoon nieuwe dingen op je pad... die dan ook leuk zijn en je inspireren. En dat verwerk je dan. En dan ontstaat er vanzelf gewoon weer iets nieuws. Want van hoe ze het, zij is al even Cher, dat persoonlijk de Spice Girls. Middelbare squallen. Dat weer een beetje meer de punkperiode voor jou? Jazeker. Ja. Ja, dat was echt van de pannen-make-up, weet je wel. Ja. De zwarte ogen. En dan, het begon allemaal met van die hele wijde broeken. Maar op een gegeven moment was ik daar klaar mee. En toen ging ik meer gewoon een beetje experimenteren met allemaal weirde shit. Toen was ik enorm fan van Björk. Eigenlijk ben ik nog steeds fan van Björk. Dat is tijdloos. Dat is... Ja, fantastisch. En dat is natuurlijk een weirdo die overal tussendoor fietst en inspiratie vandaan haalt. Ja, dus daar ging het wat meer heen. En, Wanneer ben je begonnen in die periode met zelf muziek maken? Of weer dat pas later? ik begon met liedjes schrijven toen ik 8 of 9 was. Zo. Ja, toen speelde ik nog niet echt instrumenten. Dus het was veel teksten en melodieën, maar... Ja. ja, zo. En alles in de holles is maar afgekreust toen Nee, met ik schreef het teksten? ook op. Ja. Ik dacht, ik moet niet vergeten. Nee. Haast het nog? Dat ze het ondertekenen? Bist u maar een bewaarder of op een gegeven moment tussen elkaar? je wil niet weten hoe mijn huis eruit ziet. Ja, maar voor de gemeente België of meer? Nee, meer zo'n programma. Ja, dat bedoel ik. Daar ben je programma's voor. Dan. Ja, Queer Eye, weet je wel. En dan komen ze binnen en dan zeggen ze... Oh meid. Oh liefie. Ik weet niet of ik die dingen nog heb. Ik denk dat mijn moeder dat wel heeft bewaard. Ja. Ja, dat denk ik wel. En toen ben ik op een gegeven moment, toen ik 13 was, geloof ik... ben ik gitaar gaan spelen. En toen was Hek van der Dam.
op een gegeven moment... ik schreef echt wel... Soms schreef ik al 5 liedjes op een dag. Het is gewoon echt... Go, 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 go. En, dus dat is heel fijn, want oefen je ook heel veel. Word je steeds beter. Ja. Want de spelers nou ook keyboard. Hij is pianoles, hoor, bijvoorbeeld, dat soort dingen? Of Ik niet? heb keyboardles gehad. Keyboardles, ja. En blokfluitles. Ik dacht blokfluit. Het begon met blokfluit zeker, hè? Net? Ja, zeker. Op Ja. een gegeven moment had ik ook altblokfluitles. Dus zo'n grote fluit. Dat is voor gevorderden, toch? Ja, Of niet? precies. Ja. En toen kreeg je ook een rapport en toen schreef de juf in het rapport... een zeer getalenteerde leerling. Ah, dus toen al. Ja, toen al. Ja, voor de altblokfluit. Wat best u, wat dat betreft van hoe zit of trofreun of die om jou heel wat stimuleert om muziek te maken? Maar ik ken die vooral als een self-made woman. Hè? Dat doen eerst een hele grote zelfinitiatief in alles. Maar vaak, ik leer eerlijk wezen. Ja, precies. Je moet wel. Maar is er wel like een wereld om die heen die zei, nou, komt u maar. Vroeger? Ja. Jawel. Ja, mijn moeder heeft me ook op muziekles gedaan, dus op zich. Ja. Ja, nou ja, dat ben van die Ja. stappen, denk ik. Die kan soms heel belangrijk wezen, letterlijk. Absoluut. En ik denk dat natuurlijk al het blokfluit... Ook heb ik nog kinderkoor heb ik ook nog gedaan. Kinderkoor, dat vind ik fantastisch. Maar ik denk dat het moment dat ik een gitaar kocht... heel lang gespaard, gitaar gekocht, toen gitaarles genomen. Ik denk dat dat een heel belangrijk moment was. Omdat als je jezelf kunt begeleiden... dan kun je ook liedjes gaan schrijven. En dan kun je ook echt een liedje afmaken. En daar kun je dan mee gaan optreden. En dan... Dus dat is echt... ik denk dat dat een heel belangrijk moment was. Belangrijk is ook muziek in dit programma. Hast hè? me een aantal nummers mailt, of tenminste appt, die we wat draaien kunnen, graag zelfs. Backwoods Barbie, Dolly Parton. Ja! Oh my god, What's ja! the story? What's the story? What's the tea, honey? Backwoods Barbie van Dolly Parton vind ik zo'n... Het is een heel leuk liedje, maar het is ook een heel mooi liedje. En ik heb het leren kennen omdat Trixie Mattel... die heeft daar een cover van gedaan op een EP. En toen dacht ik, oh, wat een goed liedje. En toen kwam ik er dus later achter... dit is helemaal niet van haar. Dit is helemaal niet van die bitch. Het is van Dolly Parton. Het is van Dolly Parton. En eigenlijk is deze versie natuurlijk nog veel beter, want Dolly Parton. En wat ik er heel mooi aan vind en wat ik erbij... I relate to it, zeg maar. Ik weet niet. Nee, I relate to it. Want het gaat ook over iemand die uit een niet fantastische situatie... Het is niet iemand die opgroeit in glamour en alles. Dus volgens mij is ze opgegroeid in een trailerpark of zo. Het is niet rijk in ieder geval. Landelijk gebied, niet heel veel kansen, maar wel gewoon de glamour in de kop, weet je wel. En zij creëert een leven voor zichzelf. En zij creëert dat Barbie zijn voor zichzelf. En ze zegt ook dat je moet haar niet veroordelen op basis van de buitenkant. Omdat ze van binnen heel wat te bieden heeft. En dat is ook zo. Dolly Parton is fantastisch. En ik heb heel vaak, natuurlijk vooral hier in Friesland... als ik ergens ben, zodra ik de deur uitstap... mensen lopen me aan te gapen. En heel veel mensen denken ook dat ze hun mening dan aan mij moeten vertellen. Dat is heel bijzonder. Dat is echt normaal gesproken... Dat wekst bij mensen op, dus blijkbaar. Ja, ik weet niet wat het is. Zelfs als ik iets aan heb dat helemaal niet zo heel erg vreemd is... mensen hebben altijd dat ze denken, ho ho... maar ik ga jou wel even vertellen wat ik hiervan vind. Ja, ja. Heel apart. Mocht je hier naar luisteren en je ziet me en je denkt... ik vind het niet mooi. En volgens mij moeten ze dat weten. Hoef ik niet te weten. Als je iets aardigs te zeggen hebt, tuurlijk. Ja. Complimenten zijn altijd leuk. Maar goed, dat is dus ook zo dat ik ook heel erg word veroordeeld... door allerlei mensen op basis van mijn looks, mijn uiterlijk, et cetera. En dat geldt voor heel veel mensen. Het kan ook op basis van ras zijn of iets dergelijks. En dat is helemaal verkeerd. En dat vind ik heel mooi in dit liedje. Het is aan de ene kant dat je denkt, oh leuk, Barbie liedje. Aan de andere kant zit heel veel inhoud in. Dat vind ik, I love it. Ik vind het heel mooi. We gaan draaien. Dolly Parton. Dat vanwege Jamil X, die Joert dus bij u hier te gast is. I grew up poor and ragged, just a simple country girl. I wanted to be pretty more than anything in the world.
Backwoods Barbie van Dolly Parton. Wat een icoon. We draaien het op fysiek van mijn gast, Stuart. Jamila X. Yes. Ja, Dolly Parton. Echt, wie houdt er niet van Dolly Toch wel Parton? een beetje een held voor die? Voor iedereen toch? Ja. Dolly Parton is fantastisch. Want weet je wat het mooie is aan Dolly Parton? Ze heeft niet alleen fantastische muziek geschreven van zichzelf, maar er zijn ook heel veel bekende liedjes die zij heeft geschreven. Bijvoorbeeld I Will Always Love You van Whitney Houston heeft zij geschreven. En uitgebracht ook, heel mooi. Ja. Eigenlijk nog mooier dan die van Whitney. En, maar ze is ook een icoon. En wat heel leuk is dat zij niet alleen maar zegt... Want ze is natuurlijk heel christelijk, want... Hè? Tennessee, dat hoeft... The Lord. Maar zij zegt niet alleen ik ben een christen, zij gedraagt zich ook als een christen. Bijvoorbeeld, zij heeft volgens mij $1 miljoen gedoneerd om een coronavaccin te ontwikkelen. I mean, dat is fantastisch. En ze heeft een pretpark, Dollywood. En dat is gewoon een pretpark, maar dan heel erg country music. Echt fantastisch. En alle medewerkers daar, die daar werken en die willen studeren, zij betaalt hun studie. En dat is, in Amerika is dat een big deal. Ja. Want het is zo verschrikkelijk duur daar. Ja. Dus dat is echt, ja, weet je wel, put your money where your mouth is. En natuurlijk heeft ze ook heel veel money. En ja, lippen. Anyway. Ja. Maar wist je dat er zat op Netflix staat een film, Dumplin'. En dat gaat over een meisje, nou, die heeft het niet heel makkelijk. Haar moeder is een former pageant queen. Maar zij is zelf helemaal niet pageantachtig. Ze is behoorlijk fors en ze is verlegen. Maar ze had een tante, Aunt Lucy, en die was fabulous. En samen hadden ze Dolly Parton als icoon. En dus Dolly Parton speelt een heel belangrijke rol in haar leven. En daarmee dus ook in die film. De hele soundtrack is allemaal Dolly Parton. En dat is echt een feel-good film. En er zitten drag queens in, hele bekende. Superleuk. Dus als je houdt van Dolly Parton, ga die film kijken. Echt, doe jezelf een lol. Bedankt voor de tip. Ik probeer een beetje die lippen te schetsen. Ja. Mem draaide noffelijke muziek. Onderoren Cher en ik wil Stevie Wonder. Er is nog een oudere broer. Die kan nog wel mee horen, soort muziek. Maar dan is de middelbare squallen, popacademie. Wanneer je dit hele drag queen verhaal was toen nou heel druk mee best. Was helemaal vergist ik. Wanneer je dat begonnen te leven bij die? Wie dat al? Is dat ook al van die middelbare squallen leeftijd of net? Of misschien al eerder? Het is veel later. Veel later. En ik dacht laatst nog, als ik aan het einde van de middelbare school had geweten over het bestaan van drag. Dat wist ze gewoon net. Nee, ik wist niet. Nee, maar dat is van een jongere generatie. Dus best redelijk bij internet, denk ik, opgegroeid. Maar die interesse zie je daar echt net? Of? Oh, zeker wel. Ja. Maar ik wist het niet. Nee. Ik wist wel heel veel van allemaal gay dingen en al die shit. Maar van drag queens, ik was me er niet echt bewust van dat het bestond. Maar als ik dat had geweten, dan was ik dat denk ik gewoon gaan doen. Ja. Wel studeren. Maar dan, ja, drag centraal stellen. Maar ik ben daarmee in aanraking gekomen omdat ik had een studiegenoot die zelf ook drag deed. En die was ook visagist, make-up artist, hartstikke leuk. En toen heb ik dat een beetje leren kennen. Toen kwam ik in aanraking met RuPaul's Drag Race, wat kennelijk al heel lang liep. En toen ben ik dat eens gaan kijken en dat vond ik heel leuk. En toen ben ik langzaamaan daar steeds enthousiaster over geworden. Steeds meer. En op een gegeven moment, het was echt gewoon... Het is een beetje alsof je gaat daten en dat je bij de eerste date denkt, oké, dit is een leuk persoon. En dat je niet meteen hotel de boter bent, maar je gaat vaker op een date. En op een gegeven moment ben je echt stapelverliefd en kun je je leven niet meer voorstellen zonder die ander. Dat is een beetje hoe het is gegaan met mij in drag. En ik wil nooit trouwen, maar met drag, ja. Die geaardheid, wat het ook is, had hij ooit moeite mee horen? Oh nee, al ben je al. Nee, maar ik ben ook nooit... ik ben niet opgegroeid in een situatie waarin er überhaupt een probleem zou kunnen zijn. Nee, maar het is een zoekende wijze. Hè? Dat doet ik net vaak om jou te wijzen. Maar het kan ik een interne... in Holland Street wijze. Ja, wat wil ik nou eigenlijk? Waar ben ik? De zoektocht naar identiteit. Dat het echt gênant lang heeft geduurd
Voordat ik door had... Oh, ik ben echt heel erg niet hetero. Dat heeft zo belachelijk lang geduurd. En Hoe kwam dat? Ik heb geen idee. Nee, maar dat wie dus de beroemde zoektocht die denk ik iedereen had Ik jong zocht is. niet eens. Ik wist niet eens dat ik iets kwijt was. Nee. Maar ik had op een gegeven moment dat ik... Dus ik was Drag Race aan het kijken. En er zat een queen in seizoen 6. Adore Delano. En dat vond ik zo'n leuke queen. En op een gegeven moment dacht ik... Oh my god, Adore Delano. Wat is ze mooi, wat is ze cool, wat is ze getalenteerd. Oh, en toen dacht ik... Oh, wat zegt het over mij dat ik een celebrity crush heb op iemand die als man geboren is, drag queen is en identificeert als non-binair? Ik dacht... En ik vind diegene het meest aantrekkelijk in drag. Ik dacht, ik geloof niet dat de hetero nog... dat ik dat nog hard kan maken. Nee. Dus toen dacht ik, wat is het dan? Wat is het dan? En dat is altijd een beetje een zoektocht, omdat het natuurlijk ook heel fluïde is. En het kan ook met de tijd een beetje heen en weer gaan, dat je dan meer naar het een leunt, dan weer naar het ander. Nou ja, best ik mem. En dat kan een bewuste keuze zijn als vrouw alleen. Als vrouw alleen dienen of net? Oh nee hoor. Nee, dat was gewoon een relatie. Toen dachten we, oh my god, laten we een kind krijgen. Ja, maar dat weer een hetero-relatie is. Ja. Maar. Dus meer we doen best onder het ziekje in Westen of onder het in weg. Nou, het was echt met Adore Delano dat het echt begon. Maar ik had op een gegeven moment wel dat ik dacht... misschien is het bi-curious. Want dat is ook zo'n term, weet je wel. Maar misschien dat ik ook nog niet eraan toe was om meer te omarmen of zo. Ik weet het niet. Maar misschien dat het ook niet zo'n heel big deal was. Eén van beide, I don't know. Maar dat... Is het ooit een big deal worden? Of Nee. just wel? Ik bedoel, van nou, Joert begint gelukkig mij en morgen in wat oors wezen, bij wijze van spreken. Maakt het Het wat is- uit, überhaupt? Het is voor mij eigenlijk, zeg maar in de zin van of ik er moeite mee heb, totaal geen big deal. Totaal niet. Het is wel een big deal in de zin van dat ik gelijkgestemde mensen om me heen wil hebben. En dat ik me daar heel prettig bij voel. En dat heb ik. Dus dat is heel fijn. Ik dacht er laatst over na en toen dacht ik, volgens mij heb ik echt maar 2 hetero vrienden. En toen dacht ik, nice. En Dat klinkt haast een beetje van, nou, ik ben blij dat ik net meer van die hetero vrienden om me heen heb. Maar worden we het klinkt bijna dat op afstand horen worst of zo? nou, nee, niet per se Nee? hoor. Nee, niet bewust. Het is niet dat ik Nee, ik ben er denk, even nieuwsgierig naar. Nee, het is niet dat ik denk, eeuw, hetero's. Nee. Nee, helemaal niet. Het is, wat ik bedoel is dat het heel prettig is om mensen om me heen te hebben die gelijkgestemd zijn. En dat je elkaar wat dat soort dingen betreft ook beter begrijpt. En dat je ook vrijuit kunt praten. En dus is het in de fase van je leven dat wel noffelijk is. Dat is juist Ja, dat meer begrip om die hinhaast dus. Veilig ja, misschien maar ook wel. dat is altijd zo, denk ik. In je hele leven is het fijn om mensen om je heen te hebben waarbij je je prettig voelt en waarbij je je thuis voelt. Ja. Dus dat is niet alleen nu, dat geldt voor iedereen. Dus dus daar ben ik heel blij mee. Maar of het verder een big deal is, niet in de zin van dat ik het moet leren omarmen of zo. Maar het is een big deal in de zin van het is deel van mijn identiteit. En het is heel erg deel van de dingen waar ik van hou. Ja, dus in die zin is het wel een big deal. Ja. Ja, natuurlijk. Want dat houdt hij bezig. En dat Ja. bepaalt hij gelok ik van een groot deel natuurlijk. Hè. Ja. We gaan even een plaat draaien straks. We eindigen dit programma met Trixie Mattel. Maar ik denk save the best for last, een beetje of net? Ja, hè? Ja. Oh, I love Trixie Mattel. We gaan eerst naar Fabulosity, featuring Chaka Khan. Ja, Todrick Hall en Chaka Khan. Jazeker, Fabulosity. Fantastisch nummer. Ja? Het is grappig dat we het hadden over dat queer ding, want dat is echt een soort queer anthem. Het is come through for the LGBTQ. Nou, in ieder geval, ga lekker luisteren. We hebben het er zo wel even over. Honey child, sister girl, better work, better twirl. See them strutting down the street, 'cause that fabulosity. Bring the funk, bring the noise, bring the hunks, bring the boys. If you're loving who you be, that's that fabulosity. That fabulous. Come through for the LGBTQ. Uncle Khan and my boys know what to do. If you're fierce and you're feeling bad,
varsity. Dance, strike a pose, mama, hit that stance. If you're glamorous, here's your chance. Put Ja, the lekker pumps nummer. on and Chaka go those Khan. hands. Ja, Klinkt dit goed, hè? lekker toch? Ja, ja. Het is zo goed geproduceerd. Ja. Sowieso dit hele album, en hij heeft heel veel albums. Stadrick Hall, die pompt albums eruit, niet normaal, joh. Maar al die albums van hem, die zijn zo goed geproduceerd. Dus ik wil even uitzoeken wie daarachter zit. Ik wil ook weten wat ze kosten. Het is echt fantastisch. Ja. Ja. Hoe hij dat leert, want we draaien aan het begin van deze uitsturing die nieuwste single al. En die is eigenlijk voor 80% zelf helemaal makken. Ja, Pony Girl. Ja, mooi hè? Ja, even voor de mensen die het alleen naar de radio ervoor gaan. Het komt ook nog als podcast en podcast trouwens op YouTube te staan. Ja. Maar hoe maakt dat zitten? Een hinder zijn had je in een soort, poort. Het zijn het nou benen, voeten? Hoe moet ik dat zeggen? Het zijn paardenvoetjes. Paardenvoetjes, ja, die haast doen. Ja, Ja, het is lastig koffie drinken. Maar, ja maar het is... du hast hoeven, maar dan gewoon in. Er zit ook in de videoclip van Pony Girl. Ja. Dat leek me nou grappig. Want als ik zeg, let me be your pony girl. Hey, walk the walk, talk the talk. Walk the horsey walk. Fantastisch. Maar hoe haast dat opdienen? Want het klinkt altijd zo simpel, maar er komt best wel wat bij Sjen als toe eigen muziek produceren. Oh my wordt. god. Het is zoveel werk. Ja, Mensen denken, oh leuk, gewoon een liedje maken. een beetje knip en plak en ben je klaar. Zo is het niet. Nee. Het duurt zo lang. En je wordt er natuurlijk beter in, sneller in, et cetera. Maar has het die zelf leert? Ja, Oké. ja. Dat is YouTube. YouTube heeft het me geleerd. Ja. Nee, ik ben gewoon autodidact daarin. En ik ben gewoon begonnen. Want ik had ideeën voor liedjes. En ja, je moet een manier vinden om die ideeën dan bij elkaar te brengen. Verschillende laagjes. En toen ben ik begonnen met een heel kleine versie van Ableton. Een paar laagjes. Toen kwam ik er al gauw achter, dit is te weinig. Dus toen heb ik een uitgebreidere versie gekocht. Toen nog een uitgebreidere versie. En er steeds meer mee bezig. En dan kun je nog externe software erbij kopen die dan weer wat doet. En dus ik heb er inmiddels heel veel in zitten. Een goede microfoon en een goede geluidskaart, al die dingen. Gewoon zoveel mogelijk dat wat ik kan investeren erin, investeer ik erin. Om gewoon zo goed mogelijk te worden. Ja. En gewoon heel, heel, heel veel tijd. Want het ding is, kijk, je denkt, oh bijvoorbeeld, dan maak je een beat. En dan doe je daar dan wat synthesizers bij en wat zang erbij. Maar alleen al in die beat, dan heb je in een beat hoor je een kick, die toef, toef, maar je hoort ook een snare, je hoort een hi-hatje en nog veel meer geluidjes. En voor elk geluidje moet je honderden geluiden doorspitten om precies dat geluidje te vinden dat je nodig hebt. Want er zijn zoveel verschillende kicks, echt, als je eraan begint dan denk je, serieus, er is zoveel? Zoveel. En dat duurt natuurlijk gewoon lang. En dan kun je geluiden nog bijwerken. En dan met die synthesizer weer hetzelfde ding. Et cetera, et cetera, et cetera. En dan doe ik dat stukje er nou bij of gooi ik het weg. Het is heel veel werk. Ja, Het is wel heel leuk. En het kan eindeloos zijn. Oh, eindeloos. Ja. Op een gegeven moment moet je denken, nou is het klaar. Ja. Nou is het klaar. Dit Is dat goed of was er niet erbij die zei, nou is het wel klaar? Nou, ik kan wel vrij makkelijk bedenken, deze partij erin houden, deze partij eruit. Dat is niet zo moeilijk, maar ik ben heel perfectionistisch. Valt het op? Maar mijn skills, ik doe het nog niet 20 jaar. Dus ik kan nog niet perfect werk afleveren, maar ik wil wel zo goed mogelijk werk afleveren. Dus daar steek ik dan heel, heel, heel veel tijd in om het zo goed mogelijk te krijgen. Wat is de vraag ook weer? Weer door techniek en produceren. Want door hast het zei zoals van 80% doe ik het al jezelf. Maar Ja. door hast meestal west met gearworkers dus. Voor Pony Girl heb ik samengewerkt met Wande Kars. Ik heb het voor 80% afgemaakt. Toen zei ik, til het eventjes naar the next level. Hij is producer. Hij is producer, ja, zeker. En he delivered. Hij heeft het zeker een niveautje omhoog getild. En er zitten hele leuke geintjes in die hij heeft toegevoegd. En snapte precies wat ik ermee wilde. En wat ik heel leuk vond, was dat hij ook heel erg open stond voor de referenties die ik had. Want de referenties die ik had, dat is natuurlijk allemaal van die gay shit weer. Of absurde dingen. En hij zei, oh ja, cool. Dus dan gaat hij er ook echt, is hij er echt ingedoken. Dus dat hele fijne samenwerking met hem.
Dus dat ging wel goed. Wist eerst als artiest voor jezelf, voor die gevoel? Is het maar aan het begin of best je aan het ontwikkelen? Je bent heel bedwaan met Endglued, produceert maar, hier is de contact met Amerika. Je bent best bezig met die netwerk uit te bouwen. Ja. Qua uiterlijk, klaar is die net voor niks samen, dus er wordt iets del zetten. Ja, zeker. Dus ik kan me voorstellen dat het een soort proces is van een gevoel. Zeker. Het verschilt ook een beetje per dag, zeg maar, als je het me vraagt. En aan de ene kant heb ik het gevoel dat ik aan het begin sta. En dat komt denk ik omdat het drag doen is voor mij nog redelijk nieuw. Maar aan de andere kant denk ik sta helemaal niet zo heel erg aan het begin. Want kijk, ik heb nog misschien niet een podium of het bereik waar ik naar streef. Maar je kunt niet zeggen, ik sta nog helemaal aan het begin als je contacten hebt in LA. Dat kan niet. Nee. Of weet je, als je gevraagd wordt voor van alles en nog wat, dan sta je niet meer aan het begin. Dus dat is ook niet... dus misschien ook niet eerlijk tegenover mezelf om te zeggen, ik sta nog helemaal aan het begin. Dus dat moet ik misschien een beetje anders gaan zien. Maar omdat ik zo'n ontzettend ambitieus kreng ben, wil ik de hele tijd... Oh, het moet meer, het moet beter, het moet hoger klimmen, hoger vliegen, Icarus. Maar dan, ja, anyway. Dus dat, ik denk dat ik ergens, ik weet het niet. Omdat ik nog niet zo heel bekend ben, lijkt het alsof ik dan een beginnend artiest ben. Maar ik ben geen beginnend artiest, ik weet precies wat ik doe. Nou ja, dan is er al behoorlijk wat transformaties ik meemaken. Dan ben je natuurlijk onder een kunstner. Ja. Ja, best nog steeds, denk ik, hoe hard ze is West, maar... Nou, het is de kunstner van jou West, hè? Ja. Onder oren. Het is veel meer op de kunst. En dit is natuurlijk een mengvorm met muziek en kunst en alles strookhoor. Nou, het mooie is dat ik heb gewoon heel veel interesses. Ik vind heel veel dingen leuk. En dus ik heb ook heel veel verschillende dingen gedaan. Heel verschillende disciplines een beetje gesnuffeld. En ik heb nu echt een manier gevonden waarin ik dat allemaal samen kan brengen. En het is echt een soort van, dat ik denk, serieus, het heeft nou zo lang geduurd om dit te bedenken? Really? Girl. Maar hey, ik heb het gevonden en het voelt een beetje alsof ik op plaats van bestemming ben gekomen. Qua dit was dus. Ja, qua artistieke identiteit ben ik op plaats van bestemming aangekomen. En dan kan ik nu bouwen, groeien. En dan, weet je wel, dan belt RuPaul me op een gegeven moment. En dan zegt hij, hey. Dan zeg ik, hey. Ja, precies. Ja, want er wordt een perfectionisme vallen leven. Ja. Ambities, grenzeloos. Wat binnen de ambities? Bist daar heel concreet oer in die holle of net? En ik vreeg me, nou, zit u als u, nou ja, misschien wel internationaal wordt, zit dan wel in de goede regio? Ik bedoel, Friesland, Ljouwert. Het is nog net dat je hier een enorme scene hast, wat dat onbelangrijk. Ja, klopt. Is dit wel de perfecte plek om die eigen starship te lanceren? Zeer zeker niet. Absoluut niet. Nee, zeker niet. En ik wil op den duur ook ergens anders heen. Rotterdam, Amsterdam, uiteindelijk LA. En dat zijn de plekken waar daar heb ik iets te zoeken, zeg maar. Daar pas ik veel beter tussen. Maar vooralsnog kan ik nog niet weg, want ik heb Lola. Ja, die dochter. Precies. En die is nog te klein om alleen thuis te laten. Dus ja, dan kan ik wel verhuizen naar Rotterdam of Amsterdam. Maar daar kan ik nooit ergens heen, omdat ik dan niet iemand heb om op haar te passen. Natuurlijk kun je oppas inhuren, maar sowieso... Ja, maar dat is nou een sociaal netwerk. Daar sta je van nou... Ja. Dat is te combineren met en het opvoeden van mijn band. En het delzetten van uiteindelijk deze hele drag queen act, zeg maar. Ja, want hier heb ik gewoon haar opa en oma, die passen heel graag en veel op. Dus dan kan ik gewoon lekker veel doen. Maar ja, als je dat niet hebt, dan komt het allemaal op je eigen schouders. En dat heeft gewoon geen zin om dan nu naar Amsterdam te gaan. En ook in weet ik hoe duur een huis te wonen. Ja, dat heeft helemaal geen zin. Dan is het slimmer om nu eventjes hier te blijven. En gewoon lekker vaak daarheen te gaan. En dan
Ja, dan zie ik dit gewoon als mijn vakantiehuisje. Nou, er is niks mis mee. Er zijn heel veel mensen in de Randstad die graag naar Friesland op vakantie gaan. Ja, nou precies. Voor de rust en de ruimte en de frisse lucht en de koeien. En, Hoe makkelijk of moeilijk, dat is een vraag die ik die stel, is het om de alleenstaande moeder dwaande mij een act helemaal uit te bouwen en te ontwikkelen. We horen dat in investeerd worden. Is het een hut bestaan of juist net? Of hast genoeg middels en optredens om relaxed te leven? Hoe werkt dat eigenlijk? ik heb het niet zo zwaar. Nee. Nee, Nou, dat komt ook omdat het is te combineren dus. Oh ja hoor. Ja. Ja hoor, zeker. Ik heb genoeg klusjes, leuke klusjes ook, om mezelf te bedruipen. Ja. En dingen te kunnen doen die ik leuk vind. Dingen die leuk zijn voor Lola. En ja, gaat goud. Klinkt goed. Ja, ja. eigenlijk wel goed, ja. Nee, ja, maar sommigen had ik toch een hele struggle of life om ambities binnen te halen. Maar dat valt dus wel tegen in dit geval. Hast het gewoon goed voor elkaar. Ja, Ja. daar heb ik ook aan gebouwd en hard voor gewerkt. Nou, dat kan ik me voorstellen jaren. dat wel een product energiekosten had, of niet? Het kost allemaal heel veel energie. Maar sowieso, ik werk ook heel veel uren. Het is geen uitzondering voor mij om 60 uur te werken in een week. Dus het is ook wel fijn als daar een beetje resultaat van komt. Nou ja, goed. Maar zoals net de eerste kunstenaar wijzen, al makkers muziek of wat oors. Ja, die op een gegeven moment ook knapt omdat het net lukt. Of ergens nee, nooit. geen doel binnen helft. Nee, ben je mal? Ik geef nooit op. Never. Never. Ever. Al moet ik doorgaan tot ik 70 ben, prima, dan ben ik wel DJ Granny. Ik vind het goed, maakt me niet uit. Ik ga altijd door. Ook weer een gat in de markt. Dat denk ik ook, ja. Ja. Echt zo'n helemaal full drag, maar dan 70. En dan allemaal partyhits draaien. Kan je wel eens interview de zei ik ben druk dwaan om eens even in LA, hè, daar had ik contacten, daar wil ik eigenlijk op gaan. Dat soort plannen, gaat die nog steeds concreet? Of is het toch nou eerst toch een product muziek produceren hier? Ik ga in oktober. Dan ga ik een maand in LA wonen. Oké. Zeker. En dan ik echt met de grote helden daar. Misschien de studio in? Of ja. Ja, zeker. Ik ga met de songwriter en vocal producer Ashley Levy werken. En zij heeft ook bijvoorbeeld de vocal production, dus hoe de stem klinkt in de muziek. Heeft zij ook gedaan voor Trixie Mattel, heel veel. En zij heeft liedjes geschreven voor en met Trixie Mattel en voor Katja, Alaska. Echt, nou, eigenlijk alle grote namen in de drag scene heeft zij meegewerkt. En ik ga ook met haar werken. Dus dat is echt... Wauw. Ja, Ja, heel leuk. Dus daar heb ik heel veel zin in. En ik wil daar dan gewoon een goede single maken. Of 2, 6. ja. Maar dat is het doel, Sisma. Ja, zeker. Dat ga ik doen. Ik ga daar ook showtjes doen. Lekker in die dragbars. En gewoon dingen beleven. Nieuwe mensen leren kennen. Het fijn hebben. Genieten. En ondertussen denk ik de wereld van de drag queens en wat breder te stellen, de LHBTI-miniskip, te stipje. Want ik zeg nog net zo lang alleen een post vandaag op social media. Dus je in jullie oud optreden gewoon hier is. En dat is er eigenlijk... Dat is een heel vervelende opmerking, hè, begreep ik. Het was niet eens een optreden. Wie is dat gewoon? Ik was er gewoon. Ja. Ja, ik ging naar een kroeg. Een kroeg die eerder heel leuk was. Leuke mensen. Ja. En nou, ik ben er volgens mij 1,5 uur geweest of zo. Toen was ik er helemaal klaar mee. Ja. Het was heel druk. Dat is op zich prima natuurlijk. Dat is fijn, ook voor de kroegbaas. Ja. Hoppa. Maar om de haverklap kwam iemand naar me toe om te vertellen... wat zie jij er raar uit? Wat heb jij nou aan? Uit welk gesticht ben je ontsnapt? Het is geen Halloween. Wat doe je hier? Weet ik veel. Is het circus in de stad? Dat soort dingen. De hele tijd. Mijn god. Ik werd er niet goed van. En als ze niks tegen me zeiden, dan zaten ze al met een groepje elkaar uit de ellebogen aan te stoten. En dat ik echt denk, ik ben niet blind hoor. Nee. En ik vond het zo niks aan. Ik dacht, ik ga weg. Ik heb er geen zin in. Toen ben ik naar huis gegaan om Drag Race te kijken. Ben dat ik de moment dat ik pak mijn koffer en ik neem mijn dochter al in Amsterdam of weet ik wat naar New York of LA of wat dan ook. Anywhere, ja, absoluut. Ja. Ja, ik denk, ik heb hier echt niks meer te zoeken. Ik pas hier gewoon niet. Het is geen match. Rekt die dat of kist het toch in een gevoel voortzetten van nou ja, je reageren op mijn uiterlijk, dat doet me niks of doet het die wel wat?
Nou, het doet me niet zoveel wat ze tegen me zeggen. Want ja, ik vind hun er ook niet interessant uitzien. Of ik vind het geen interessante mensen. Dus waarom zou ik me dan druk maken over wat zij van mij vinden? Nee, maar het kan die wel rijtje, hè? Maar... Ik vind het gewoon wel vervelend om de hele tijd te worden aangesproken. En ook gewoon niet op een leuke manier. Dat ik de hele tijd word aangesproken door mensen die mij even willen vertellen dat ik geen knip voor de neus waard ben. En dat raakt me niet dat ik denk, oh, ik ben inderdaad niks waard. Dat helemaal niet. Dat is gewoon de situatie. Dat is heel schetsend, heel kenschetsend voor de situatie waar ik in zit hier. En dat vind ik vervelend. Gewoon die continue negatieve aandacht. En dat, ik voel me dan niet persoonlijk beledigd, maar ik voel me wel gevangen. En dat is het veel meer. Het is niet dat het mij persoonlijk raakt en dat ik denk, ik ben te raar. Nou, ik heb een heel vinden vervelend mij niet gevoel leuk. toen ik thuiskomen. Zo van, gadverdamme, ik wil even uit. Ja, ik wou het gewoon even leuk hebben. Ja, precies. Ik word gewoon Ja. een gezelliger. En ik Ja. krijg dit. Ja, ik kom gewoon om een drankje te drinken en Ja. een beetje te dansen. En gezelligheid en een beetje, nou, een grapje Ja. moet kunnen. Maar goed, Nee, maar ook waarom? ja. Waarom? Ken ik jou? Hoe kom je erbij dat jij een grapje tegen mij mag maken ten koste van mij? Waarom? Ja. Dat doe ik bij een ander toch ook niet? Ik bedoel, als ik... stel, er staat een hele dikke man. Die heeft het gewoon naar zijn zin. In de kroeg. Waarom zou ik dan naar hem toe gaan en te zeggen... Nou, de kroeg is wel lekker vol met jou erbij. Ja. Waarom? Ja. Waarom? Wat heeft die man eraan? Helemaal niks. Hij wil het gewoon leuk hebben. Ik wil het leuk hebben. Hij is lekker aan het dansen. Goed zo. Fijn. Work. Yes, good for you. Ik snap dat oprecht niet. Dat je de behoefte voelt om iemand anders een naar gevoel te geven. Want dat is wat je doet. Jij denkt misschien, oh, dat is grappig, grapje moet kunnen. Nee, maar dat is voor die ander niet een grapje. Dat is voor iemand anders, is het een enorme domper. En ik kan heel veel hebben. Maar er zijn ook genoeg mensen die kunnen niet zoveel hebben. Nee. En bovendien, waarom moet ik veerkrachtig zijn omdat jij je mond niet kan houden? Dat snap ik niet. Als je niks aardigs te zeggen hebt, zeg dan niks. Heeft je moeder je dat niet geleerd? Heeft je vader dat er niet ingeslagen? Echt gewoon... dat is echt een soort oproep aan de wereld. Als je niks aardigs te zeggen hebt, zeg dan niks. Shut up. Laat mensen met rust. Leef en laat leven. Simpel. Trixie Mattel. Nou, Ja, Trixie Mattel. we draaien aan het einde van dit nee. programma nog hier noemen. Van haar. Dus ga los. Wat is er zo bijzonder om Nou. Trixie? Heb je even? Ja. Oké, mooi. Trixie Mattel is ook een drag queen. En zij is na RuPaul de meest succesvolle en rijke drag queen ter wereld. Ze is heel bekend. Ze doet enorm veel. Zij is echt... Ik denk dat zij misschien wel een van de hardst werkende personen ter wereld is. En dat vind ik... dus haar werkethiek, haar toewijding, haar ambitie, haar doorzettingsvermogen... dat vind ik heel inspirerend. En daar haal ik ook heel veel motivatie uit. En ze heeft een heel specifieke, kenmerkende look. Het is onmiskenbaar Trixie. Ze heeft echt... Haar make-up is zo absurd. Het is zo absurd. Mensen zeggen, het lijkt wel een clown. Snap ik dat ze dat zeggen, maar dat lijkt echt niet op een vrouw. Maar dat is ook helemaal niet haar doel, om op een vrouw te lijken. Dus dat vind ik heel leuk. En... Zo'n drag queen 2.0 eigenlijk. Oh, honey. Dat is echt, alles aan haar is extra. Veel. Meer. Over de top. Ontzettend. En dan zeg maar over de top en dan nog een keer over de top. Dat is Trixie. Maar wat heel interessant is dat ze in haar liedjes... eigenlijk ook heel... het liedje dat we zo gaan luisteren is heel poppy... maar ze heeft ook hele gevoelige liedjes. En dat vind ik wel een interessante combinatie. En ze is heel grappig. Ze is zo grappig. Katja ook trouwens. En die twee met elkaar... Echt, ik lach me rot. Ze hebben samen een webseries, die heet... Die ziet ik echt zo. Ja, die heet Oké. echt zo. Het is, je spelt het U-N-H. H-H-H. Oké. En ze zitten gewoon met elkaar te praten voor een greenscreen... en dan komt er van alles bij op de achtergrond. En het is zo leuk. Ik zit er echt gewoon... Ik kan er uren naar kijken en ik lach me rot. Echt hardop lachen in mijn eentje. Dat Lola dan soms uit bed komt en dan zegt...
Heb je bezoek? Nee. Nee, Ik praat ook gewoon terug. I have fun. Nee, ik ben met mijn vrienden. Het is een beetje alsof ik tijd kan doorbrengen met mijn vrienden... zonder tijd te hoeven doorbrengen met mijn Maar vrienden. daar was je heel gelukkig van dus. Ja, heel erg, ja. Daar krijg je echt een goed gevoel bij. Ja, zeker. Ik vind ze echt heel leuk. En Trixie Mattel is, het is ook ontzettend ondernemend. En dat vind ik fantastisch. Ik heb ook een liedje, dat heet Gimme Gimme... en het gaat eigenlijk over dat ik haar wil zijn. En ik ben vrijdag naar het show van Trixie geweest. Meet and greet gehad. En toen was ik ook zo brutaal om aan haar te vragen... of ze mijn muziek wilde luisteren. En ik had een ringdoosje. Ik knielde. Ja, nee! Ja, ik zei Trixie Rebecca Mattel. Ze heet helemaal geen Rebecca. Will you listen to my music and let me know what you think? Ja. En zij echt zo... Yes, oké. Dus ik ben benieuwd. Hoe is zijn show van Sunny? Zo goed. Zij heeft een live band. En dat is uniek voor een drag queen. Ja, wat meestal is Ja. met bandje, hè? Ja, Op de lip-synken plaatsen. en twirl en Ja. death drops, alles. Zij heeft een live band. Het is deels stand-up, deels muziek. En in Nederland zou je dat cabaret noemen. In Amerika kennen ze dat niet echt. En ze vertelt grappen, ze vertelt anekdotes, ze ouwehoert wat met het publiek. Ja, het is echt. In het eerste kwartier had ze al 5 costume reveals. 5 nieuwe kostuums onthuld. Nou, fantastisch. Is het dan zittend publiek? Ja. En wat voor clubs is zij iets dan? Is dat in Het was Gruttezaal? in het Rijtheater. Oké. Het zou eens in Theater Amsterdam. Het is verplaatst naar het Rijtheater. Hoeveel mensen zitten er dan? Volgens mij waren er iets van 1200 mensen. Zo. Ja, Ja, dat is het een is groot echt- publiek dus. Ja. Het is echt een grote naam. Dit is geen achteraf zaaltjes meer. Of Nee, zeker niet. Dit is echt grote namen. Ja, ik maak het toch geen weten. Zitten er dan al je Jamila X en Act Nice die het echt al je mooi opmaken binnen en Nou, ik zal je vertellen, Miss Thing. Het grappige was, ik had dus die meet and greet. En ik was als allerlaatste gegaan. Maar even onder, hoe haast dat regelen? Die meet and greet Ja. kopen. Oké, Ja, kun je gewoon kopen. voorkopen. Bij al die drag queens kun je gewoon een meet and greet kopen erbij. Goed. Ja, oké, ga Ja, door. dus dat had ik. En er stond een hele lange rij. En ik had verwacht, er zijn allemaal mensen in drag. Nope. Net. Nee, basic bitches up in there. Echt basic bitches. En ik was dus als allerlaatste. En ik had... Maar doe wist wel in vol ornaat. Ik was in vol ornaat. Nee, meer. Nog meer. Ja, ik Ja. had echt een enorm ding aan met tulle. En ik had mijn pruik. En ik had zulke hoge hakken aan. En ik ga vertellen, ik had die hoge hakken aan. Ik ben erop uit geweest. En op een gegeven moment, ik dacht, ik voel mijn tenen niet meer. Echt zo'n tintelend gevoel, weet je wel. Dat was vrijdagavond. Ik heb het nog steeds. Nee. Ik voel niks. Anyway, toen was ik eindelijk aan de beurt. En ik loop dat hoekje om. Met mijn armen wijd. Echt zo, hello darling. En nou, gesprekje, bla bla bla. En aan het einde, Trixie leunt echt zo naar me toe. Op zo'n samenzweerderig toontje. Zegt ze tegen mij. Al die lui komen dus gewoon in een spijkerbroek. Ja. In een fucking spijkerbroek. En ik ergerde me. Dus ik was daar ook al verbaasd over. En zij dus ook. En ik zo, I know, right? Dus toen hadden we even zo'n samenzweerderig momentje van... What the fuck is dit? Oh my god, serieus? Kom je in een spijkerbroek naar een dragshow? Naar een meet and greet met Trixie Mattel? En dan heb je het lef om in een spijkerbroek te komen? That is hate crime. Ja. Nou, opmerkelijk. Ja, dus ik was de enige. Ja. Dus vond mijn outfit heel tof. En dus ik viel enorm op. En er kwamen ook heel veel mensen naar me toe. Oh, het ziet er goed uit. Oh, zo cool. Mag ik met je op de foto? Wil je wat drinken? Echt VIP-treatment. Ja. Ja, maar ik kan me voorstellen, zij is representant van de wereld. Wees toen graag een onderdeel van worden. En daar best al een onderdeel van, maar nog veel meer. Ja. Ik kan me voorstellen, zo'n meet and greet. Zij is de door misschien wel naar succes. Jazeker. Dat Hoe is dat naar huis? Want haast vat op zijn krijgt er echt contact mee? Nou, het is heel kort natuurlijk. Ja, daarom. Nee, daarom. Maar ik heb het wel enorm goed voorbereid. Ik heb echt weken er naartoe gewerkt. Want ik wilde dat ze naar mijn muziek ging luisteren. Dat heb ik op een USB-stickje gedaan. Die heb ik in een ringdoosje gedaan. Die USB-stick heb ik helemaal roze gemaakt met allemaal diamantjes erop. En, Want zonder ook komen dat ze die bellen. Goh, ik doe best een talent. En ik vind die muziek vanuit de gek. Join me. Weet je wel, zullen we samenwerken of wat dan ook? Ik hoop het. Ja, maar dat
Ik weet het niet. Nee. Ik heb geen idee. Dat zou fantastisch zijn. Dat is wel een beetje de droom. Dat is het doel. Nou, ik heb geen droom, ik heb doelen. Dat is het doel. Dat ze denkt, wow, deze chick, weet je wat? Ze is ook nog zo knettergek dat ze dit doet. Dat ze een fucking aanzoek doet. Nou ja, bij zei Mediacriep. ja. What the fuck, Ja. this fucking bitch. Maar dit is hoe de route van Dijk wijs ik inderdaad succes. Ja, Dus, ja. daarom was het ook zo belangrijk voor me. Ja. En ik heb echt, ik heb weken fulltime eraan gewerkt om het allemaal goed te krijgen en in orde te krijgen. Zodat de videoclip klaar was. En de nieuwe videoclip die later uitkomt, moest ook nu al klaar zijn. Zodat hij op die USB-stick kon. Het is fantastisch geworden. Maar daarover later meer. En dus daar lag ook heel, heel, heel veel druk op voor mezelf. En toen ik erheen zou, ik vertrok mooi op tijd. En dat is niet waar. Ik was aan de late kant. En ik reed de snelweg op. En ineens mijn auto begint te klinken als een Harley Davidson. Oh. Uitlaat de ronde vandaan. Oh my god. Stress! Stress! Paniek! Uiteindelijk ben ik op tijd in Amsterdam gekomen. Dus dat ging helemaal goed. Maar inderdaad, zo'n meet and greet dat is mogelijk een levensveranderende situatie. Dus het moest echt goed gaan. En ik merkte ook dat ik in die meet and greet eigenlijk meer bezig was met... Het moet wel goed gaan en niet met genieten van... oh, ik ben Trixie Mattel aan het ontmoeten. Lijkt wel een hele grote druk op. Dus. Heel veel. Heel veel. Maar ik leg sowieso enorm veel druk op mezelf. Want falen is geen optie. En ik wil dat gewoon. Dus ik zeg, ik heb geen droom, ik heb doelen. En Trixie is mijn Beyoncé. Dus dat is echt een ding om haar te ontmoeten voor mij. En om met haar over muziek te kunnen praten. En het was heel kort, dus ik wil het wel wat langer hebben. Maar goed, als ik straks in LA ben, wie weet. En het lijkt me gewoon heel prettig. En ik wil heel graag met haar samenwerken. Ook omdat ik weet dat we iets heel goeds kunnen maken samen. Heel goed. Want ik kan echt zingen. Goed zo. Dank u We gaan wel. een liedje luisteren. Ja. Come on Loretta. Over country star Loretta Lynn. Dus dat is ook weer leuk. Hoppa. Succes. Thank you. Down in the holler, coal miner's daughter, born to the fire sign of the ram. Out on a porch swing, ever adoring, dresses so formal, flower sacks. She married at 15, he was a good man sometimes, till he came round a drinking, slinging his moonshine, 150